Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Fotogeniek. En vandaag gaan we de 30 Minutes Challenge doen, samen met danseres Fellen. Yes. Vertel Fellen, wat voor dans doe jij? Ik ben buikdanseres, ik geef Zumba lessen, daarnaast ook nog burlesque en gypsy. Ja, heel erg vet. Ja. Ik ga heel even kort uitleggen wat we gaan doen. We hebben 30 minuten de tijd om hier in dit gebied, we weten niet waar we zijn, maar in dit gebied zoveel mogelijk foto's, poses en wat dan ook aan te nemen. Je hebt een aantal toffe kleding bij je. We gaan even kijken. En misschien een paar setjes met kleding en dan gaan we knallen. Super, nou, ik heb er zin top. in. Gaan we. Nou, we gaan beginnen. 30 minuten tijd. Ik ga de timer aanzetten. Even snel de schoenen uitdoen, camera pakken. En 3, 2, 1, let's go! Oké, laten we beginnen hier bij het bruggetje. En ik gewoon dadelijk een beetje moves. Een beetje bewegen met je rok. Ja, je weet zelf natuurlijk welke moves erbij passen. Kom meneer, we hebben maar een half uur. En ja. Oh, toch lekker op het gemaakt voor Petit. Oké, top. Gaan we even snel het licht meten. Mag je hier blijven staan in de schaduw? Oké, we gaan hier even snel meten. Ja, toppie. Ik ben er klaar voor. Jij ook? Ja. Oké, 3, 2, 1, go! Heel top. Kijk, even snel checken. Oh. Kijk, ik ga nog een keer 3. Wacht even, kun je nog ietsje meer in het midden? Echt proberen in het midden te staan. Mooi. Ja, dit is top. Ik laat het je heel even snel zien. Ja, kijk naar je voeten, je houding. Want daar moeten we natuurlijk goed op letten. Dat het allemaal goed is. Maar dit soort houdingen zijn helemaal te gek. Dit is zo vet. Ja, en ook die diepte van de brug. Ja, mooi. Ja, heel vet. Het is wel grappig, want de mensen die mij kennen, die weten dat ik normaal gewoon uren voor een foto neem. Elke detail dan bekijken. Ja, letterlijk. Pak hem hier met de fontein op de achtergrond. Mag je hier aan deze kant staan? Yes, even opnieuw licht meten. We staan nu vol in de zon. 3, 2, 1, action! Mooi. Yes, ja, ga maar staan. Een stapje naar links. Helemaal top. Oh, gaat het? Oké, en 3, 2, 1, action! Heel mooi. Yes, even snel kijken. Gaan we even weer in de schaduw. Even check. Oeh, oh my god. Wat is dit? Dit is vet. Ja, dit is mooi. Heel vet. Ja, superleuk. Ook hier zo. Ja, ook weer echt een locatie waar je het niet op verwacht. Nee. Bruggetje zit erop, fontein zit erop. Laten we even zo lopen. Ik wil naar de fonteinen toe. Ik zie daar fonteinen. Ik zie daar iets van een muur. Laten we even door het bos lopen. Misschien kunnen we een kiekje in het bos maken. We hebben nog 19 minuten de tijd. Deze trap, misschien kunnen we daar wel iets mee. Dat je, ik krijg een beetje van die ballet vibes. Ik weet dat je geen ballet doet, maar vasthouden met zo'n sluiertje erbij. Even goed kijken dat het bord niet in beeld krijgen. Maar eigenlijk dat je echt letterlijk staat. Of iets in die trant. Ja? Oké. Met één been een sluiertje. Let's go. Dingetje erop. Ja. Let's go. Ja, ja, ja. Vet, vet, vet. Vet, nog een keer. Heel vet. Zo hebben we dit. Misschien nog eentje. En dan wat je zegt, zonder de rok omhoog, dat iets minder rommelig wordt. Yes, ja, mooi dat vasthouden. Oké, en 3, 2, 1, action. Oh, wacht, kom maar een auto achter je. 3, 2, 1, action. Oh, weer een auto. Potverdomme, nog een keer. Action, action, action. Hoor hem. Kom, weg auto. Ik heb nog 30 minuten tijd. Oké, 3, 2, 1, action. Nog een keer, action. Nog
een keer. 3, 2, 1, actie. Vet, nog een keer. 3, 2, 1, actie. Oh, dit is vet. Ja, ziet er heel Dit vet is uit. vet. Oh Ja. mijn god. Maar ik denk al, mijn houding is anders. Hier zat ik recht voor. Ja. Ik denk als ik een iets spannendere hoek kies, zoals hier, Ja. ziet dat er best mooi uit. Ook je gezichtsuitdrukking is heel mooi. Ja, Ja, super. ik zou zeggen volgende. Nou, we gaan nu naar de fonteinen toe. Ik ga eens even checken hoe lang we nog hebben. 12 minuten, shit. Oh jee. Daar. Als ik het goed heb gezien, heb je wat we hier hebben, zo meteen hier een hele muur van. Super rauw, heel edgy. Super vet, dat moeten we echt hebben. Want dan hebben we dus natuur, we hebben dat bospaadje, we hebben het bruggetje. Dadelijk 2 maal een soort van fontein. Super tof, hier is dat. Ja, tof. Oké, go, go, go. We houden deze outfit nog even aan. Dan gaan we voor de volgende switchen. Oké, ben je er klaar voor? En 3, 2, 1, action! Mooi. Oké, wat we hier gaan doen. Ik pak even de andere lens. Ja? Ga ik wat meer inzoomen op je en dan gaan we het vanaf hier pakken en vanaf hier pakken. Zo close-ups maken. En dan misschien nog met de sluiers erbij. Ja? Kom Lens, ga erop. Ik heb nog 7 minuten op de klok. Ja, ik heb hem. Top. Are you ready? Oké. Yes. Action. Action. Heel mooi, je mag mij blijven volgen, Ja, heel mooi, pirouetje, heel mooi. Heel mooi. Oeh, deze. Oh, welke was dat? Deze is mooi. Dit is vet. Oké, ik zou zeggen, dit is geslaagd. Andere rok aan en lopen naar deze fontein als kers op de taart. De grote fonteinen. Leuk. Ja? Oké, top. Nou ja, dit wordt de locatie. Echt. Dit is zo vet. Ik wil hier zo'n soort van queen staan, weet je wel. En dan ook echt gewoon heel powerful staan en heel grote bewegingen. Die rok erbij, beetje de wind, fladder, echt zo van, hier ben ik. Ja. Hier ben ik. Ja? Toppie. Ben je klaar ervoor? Ja. Mooi. Echt zo'n watergodin. Oké, we gaan nu de laatste locatie. Hierachter de fontein heb ik net gezien. En dan gaan we echt volle poelen al in. Bij mij mag je echt door de hele fonteinen lopen, rennen, rollen, bollen, springen. We hebben echt nog precies 2 minuutjes de tijd. Dus we moeten heel snel gaan rennen. 2 minuten tijd alles geven. Ja? Top. Let's go. Hey, go. Vet. Kun je die rondjes maken? Ja, heel mooi, heel mooi, heel mooi. Vet, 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 vet. Ja. Heel goed, heel goed, heel goed. Zwaaien, zwaaien, hoppa. Heel mooi, heel mooi. Oké, verder. Laatste 10 seconden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dan. Dat is een wrap. Oh. Deze is zo vet. Alleen soms heb ik hier ook niet helemaal. Maar dat is gewoon de challenge. Supermooi. Dit was de shoot en ik ben zo benieuwd naar de foto's. Ik ook, kan niet wachten. We hebben het ook echt net gered in 30 minuten. Ik kan je vertellen, 30 minuten challenge. Echt super lastig, maar wel echt de moeite waard. Heel leuk, ja. Echt heel tof.
Zo, daar zijn we weer. De enige echte nabeschouwing van Fotogeniek. Aflevering The Challenge. Dit was echt ontzettend fijn om te doen. En ik heb mijn favo's uitgeprint. We beginnen met de setting nummer 1. Daar hebben wij dus gefotografeerd op die brug. Wat ontzettend vet was. Als ik naar de foto's kijk, denk ik, ja, de actie zit er heel erg goed in. Je ziet de jurk goed bewegen. Enige nadeel daar was dat er gewoon heel veel mensen over die brug liepen. Dus dat was echt zo van, oh, stress. Maar goed, ik ben wel tevreden met het resultaat. Daarna gingen we door met het fonteintje in het midden op de achtergrond. Daarvan zijn dit mijn favorietjes. Ik heb deze gekozen omdat hier echt zo'n Spaanse vibe in zit in de beweging. Vooral bij deze foto. Zie je heel erg goed ook hoe ze nog even wegkijkt. Het is bij dans heel belangrijk dat de beweging goed is. En hier ook bij dat de jurken goed zijn. Maar het allerbelangrijkste van fotografie in mijn wereldje is dat de mimiek erbij goed is. Dus je moet letten op de mimiek, op de jurk en op de dansbeweging. En bij deze foto vond ik echt dat alles tot zijn recht kwam. Dan gingen we verder naar de trap. Dit was echt een secret place. We zagen dat en ik dacht, hey, dit is vet. En nog net even die lichtinval en die beweging. Wat wel lastig voor mij was met uitzoeken, was de juiste plek. Want je zit met en al het stof en nog met al die auto's die erachter kwamen. En nog een keertje met de lichtinval die net even goed moest. En daardoor heb ik maar eentje gekozen en is dit het eindresultaat. Daarna gaan we naar de plek die ik op het moment van de plek fotograferen het moeilijkste vond. Dat is deze foto. Want op die plek had je te maken met zon, schaduw, andere kleurtinten. Dat was eventjes een lastige. Maar goed, ik heb hier dus gekozen voor een close-up. Daar ben ik ook wel blij mee, want dat is ook echt de enige close-up die ik heb. Normaal ben ik echt wel van portretfotografie en echt close-ups maken. Maar dat was even lastig, omdat je hebt 30 minuten en je wilt natuurlijk de houding en de jurk en alles. Dus dat is weer het lastige aan als je 30 minuutjes hebt. Dan gaan we door naar de locatie waar we echt gewoon de queen zagen. Dit zijn voor mij de favoriete foto's. Waarom? Heel erg makkelijk. Hier staat ze echt zo van, hier sta ik dan. Plus, ik vind bijvoorbeeld bij deze vind ik de beweging vet. Daar zie je ook nog eens heel goed het water in terugkomen. En idem dito voor die. En dan gaan we de allerlaatste locatie. Dit was eigenlijk echt wel mijn favoriete locatie. Kon ik ook heel moeilijk kiezen. Maar bij deze foto's zie je echt heel erg goed dat het dus lastig is als je maar zo korte tijd hebt. Je ziet bijvoorbeeld bij deze foto heel erg dat de zijkant is afgeknipt. Of bij deze past het allemaal echt maar net. En als we even kijken naar de volgende, hier idem dito jurk wat afgeknipt. Of deze ook normaliter iets meer kroppen. Maar wat ik dan wel heel erg leuk vind, is dat je bijvoorbeeld hier die real life, die fietser ziet. En dat is eigenlijk het leuke wat ik eraan vond. Ja, al met alles voor mij echt wel geslaagd. Ik vond het super leuk om te doen. Maar je ziet wel, als je 30 minuten tijd hebt, terwijl ik normaal echt wel ben van het perfecte, is het toch wel pittig. Nou, ik hoop dat jullie hebben genoten. Ik heb er echt van genoten. En ik zou zeggen, ik zie jullie over 2 weken weer. Joejoe! Boah, veel te veel foto's.